Ik ben nooit niks kwaadaardig. Dat is Freddy. Dirk zelf dat zegt. Ik gaan bolten, maar de wagen is perfect, want Deze keer ga gewoon Freddy. Zeg, mannen, de wagen is geen van die kaarten gezien op die auto. Mag ik dat zeggen? Ah ja, natuurlijk. Maar is... Ja, ik ben... Die moet er al weten. Die moet weten. Die niet, die niet. Ik ben de hek. Ja, ik mag het ook zeggen als ik er niet ben. Ja, natuurlijk. Maar wie is dat wel? Gewoon. Wat zijn we? Even voor de Stefan. Ik kan voor de Stefan zeggen wie dat meedoet. Allemaal omhoog steken. Voor de Stefan, hè? Ja. Wauw, wat is dit? Waarom vraagt de Stefan dat? Ja, moet je dat allemaal zeggen? Waarom voor Stefan? Die gasten ook nog behalve van iets, maar ja. Ik vind dat de Jossie ook verdacht, maar ik denk toch de print. Ik ben de hek, zeg het. Welke stomme steeds. Maar weer, is niet al Herhaalt het uw stigma? Dat is wel een stom. Ik ben de hek. Niet alleen lelijk, maar ook niet lelijk. Handen op beneden, we gaan nu